Giờ việc cuốn làng đi sụp buôn, việc buôn với tôi mình. Als overtrekken. Ja, busje er maar achter. Nee. Nou, doe er maar even voor. Mag er ook even eentje meerijden? Ik heb al een rijden. Ja? Zijn we 80, dus wat Waar zijn je? Wij zijn tegen Thaise invasie! Wij zijn tegen Thaise invasie! Hup hup Cambodja! Hup Cambodja! Hup hup Cambodja! Hup hup Cambodja! Wij zijn tegen de oorlog! Wij zijn tegen de oorlog! Wij zijn tegen de Thaise invasie! Jeyo Bridge Najak Campuchia. Jeyo Bridge Najak Campuchia. Khai Likhers. Modern Ban Cambodia. Trekken. Khai Likhers. Modern Ban Cambodia. Trekken.
Kamboja.